palavra de dia na Ritz-Carlton awe tawata prevention. Essa é sobre que awe Aruba será conhecido como conceito inovador para nos islas de parte da companhia de seguro Enya, que é meta principal, põe bom o loop e importância de prevenir candela e ladronícia através de método de ênfase para convertir estratégia em ação. Walter Peter está reportando. Com um programa orador com especialidade para vários terrenos de prevenção e expo que é o último de inovação e produto. Enya brinda informatie natuur que estava a receber. Ik ben brandonderzoeker. Ik heb 18 jaar bij de brandweer gewerkt en nu werk ik bij een bedrijf wat van TNO afkomstig is, het Onderzoeksinstituut in Nederland. En ik onderzoek het verloop van branden, de oorzaak van branden. En wij voeren ook allerlei tests uit. We hebben een laboratorium in Nederland en in Frankrijk en Turkije ook nog een paar. Maar dus, we zijn wereldwijd bezig. Ja. Ideia tá que esse não vai seminário por facilmente toma e ponto aqui de experto e aplicar den een proprio plan. Ik heb vandaag gesproken over brandpreventie en dan vooral over wat je er zelf aan kan doen en niet zozeer de regelgeving. Dus ik verwacht niet dat iedereen alle regelgeving uit zijn hoofd kent, want het gaat hier in Aruba vooral over Amerikaanse NFPA-normen. Maar gewoon simpel, wat kun je er nou zelf aan doen om toch te zorgen dat die brand niet ontstaat, dat die niet te groot wordt en dat je ook nog veilig kan vluchten. O seminário Prevent Now também depois de êxito para 2 anos consecutivos de mesmo conceito na Curaçao. Vorig jaar had Enya het initiatief al op Curaçao, daar ben ik ook geweest en ik juich het alleen maar toe. Mensen bewust laten worden van hun eigen veiligheid en zowel op het gebied van criminaliteit als brandveiligheid. Dat is belangrijk, want je moet uiteindelijk gewoon voor jezelf zorgen. En de overheid helpt je daarbij, maar het gaat erom dat je eerst begint bij jezelf. E de vários coisas que a isla Rumang pocinha foi outro. Door die projecten maneira aqui. Heel mooi is dat er op Curaçao een samenwerking tussen de overheid en Enya en het bedrijfsleven zeg maar, ontstaat. Vooral gericht op criminaliteitspreventie. En, ja, dat is heel belangrijk natuurlijk, want je kan het niet alleen aan de overheid overlaten, want dan gaat het heel veel geld kosten. En, ja, criminaliteit ontstaat in de samenleving en dat zul je dus ook als samenleving op moeten pakken en er wat tegen doen. Dessa Peters Notícia, hoje noite.